Ik ben Isra. Wij brengen popmuziek met invloeden van de late 60s, begin 70s. Some of them don't believe it. One day it'll all... Ik vind dat heel moeilijk om te zeggen, omdat wij eigenlijk nog maar net samen spelen. Dit was ons eerste optreden samen eigenlijk. Maar we hebben ook al gerepeteerd hiervoor. En als ik onze band dan mag beschrijven, dan is het vooral een band met heel toffe, lieve mensen. Ik zeg niet of dat ik daarbij hoor of niet. Dat is voor mijn medemuzikanten om me uit te maken. Maar zo zou ik het wel omschrijven. En gewoon iedereen is een krak in zijn vak. En dat vond ik wel heel belangrijk om met, ja, gewoon doorleefde muzikanten samen te werken. De toekomst voor Isra zie ik wel rooskleurig, in de zin dat ik echt zin heb om te ondernemen, om singles uit te brengen. We hebben net onze eerste single gereleased, Vitamin D. En ja, daar hoop ik zoveel mogelijk mee op te kunnen treden. En daarna dan weer een nieuwe single te maken. Veel leuke festivals doen. Ja, ooit. En heel veel leuke optredens, leuke plekken. Toffe mensen ontmoeten. En gewoon met de band blijven groeien. Dat is de toekomst, hoe ik ze zie. Ik wens jullie nog heel veel optredens toe met interessante artiesten. Heel veel, die heel veel emoties teweeg brengen bij de mensen. En gewoon, ja, nog een, ik wens deze stad Schouwburg nog een heel lang, gelukkig leven toe. Dat zijn eigenlijk echt de kleine dingen. En af en toe wilde je jezelf wel een keer belangrijk voelen. En dan is het wel leuk om een keer op te treden. En ja, een keer je ding te kunnen doen. Maar eigenlijk voor mij, wat maakt mij het gelukkigst, dat is samen met mijn man en de kat gewoon een leuke... Ja, leuke avond in de zetel hebben, een film kijken of gewoon samen met je familie kunnen praten over koetjes en kalfjes. Dat maakt mij denk ik wel het gelukkigst van al. Super hard bedankt om ons uit te nodigen in deze prachtige setting. We vonden het echt een eer om hier te mogen spelen. Wij zijn Isra en wij hopen dat we jullie binnenkort nog eens kunnen blij maken met onze muziek. Ciao!